Tof dat jullie kijken naar een nieuwe video hier bij de Craft Beer Specialist. Dit keer geen bierreview, maar dit keer een unboxing. Ik kreeg van Wilmer, ook wel bekend als Willy Meuf, kreeg een berichtje van: zou je het leuk vinden als ik een aantal bieren opstuur? En dat is natuurlijk altijd welkom. Ik heb al een beetje een idee, Wilmer heeft al een beetje een spoiler gegeven wat er in het doosje zit. Dus ik ga hem openmaken en dan ga ik het aan jullie laten zien. Goed voorbereid. Het zit in ieder geval goed verpakt. Bier nummer 1. Met een plusje erop. Een mystery beer. Dat is dus het enige wat ik van Wilmer door heb gekregen. Vind je leuk als ik je mystery beer naar bieren opstuur? Nou, dat is natuurlijk super gaaf. Nou, het enige wat we kunnen zien aan dit bier is dat hij een zwarte bovenkant heeft. En dat hij in zilverfolie zit ingepakt met een plusje. Het volgende bier. Een flesje met een zwarte dop. Ja, dat is het dan ook weer. Super tof. Ik heb al eerder met Wilmer een keer een beer swap gedaan, zoals je dat noemt. En daar zat ook een mystery beer bij en ik ging volledig valikant fout. Dat is natuurlijk het leuke van die mystery beer. Ik heb geen idee wat het is. En dat levert misschien wel leuke andere wendingen op in mijn video's. Bier nummer 3 met een eentje erop. Ik weet dat dit een bier is die Wilmer graag ziet dat hij als eerste gereviewd wordt. En het vierde en tevens laatste bier. Wederom weer een flesje. Ook met een zwarte dop, maar wel iets kleiner dus. Misschien zegt het jullie allemaal wat. Het zegt mij nog helemaal niks. Ja, ik moet nog even een beetje kijken hoe ik het ga inkleden met de mystery bus. Of ik het een wekelijks terugkomen iets ga doen of om de 2 weken. Hebben jullie hier een idee over? Dan laat het hier dan beneden even weten. En als allerlaatste moet ik natuurlijk Wilmer even bedanken voor deze ontzettend gave biermail. Zonder hem had ik geen mystery bus kunnen maken of mystery bus filmpjes kunnen maken. Want ja, het zelf inpakken van bieren en dan gaan doen of het een mystery beer is, dat schiet natuurlijk niet op. Vond je dit een leuke video? Like hem dan even. Vond je hem heel leuk? Abonneer dan even en vind het belletje aan. Dan blijf je op de hoogte van alle updates. En zoals net al zei, hebben jullie ideeën over de mystery beer? Moeten dat op een bepaalde dag? 1 keer in de week, 1 keer in de maand, 1 keer in de 2 weken? Laat het hier beneden even weten. En dan gaan we even kijken. Dan ga ik even kijken wat ik ermee kan doen.